Narco shit rechts voor je raap rap. Yes sir, niet half van alles, nee want ik haat dat. Ben de brengen voor brengen zoals het hoortje. Back to basics zoals het allemaal begon. Hi-hat, snap, bass, sample en een kick. Voor jou klinkt het magertjes, voor mij is het te dik. En nu de rapper die van het rijmen een kunst maakt. Totdat je stuk gaat, omdat je stikt in je bluff praat. Die tijden waren prachtig, maar is die shit gebleven? Tegenwoordig is het crank en veel little wangetjes. Oké, dat klopt, dingen evalueren. Maar toch lijkt het meer op verkrachten en samen zweren. De kracht van hip-hop is niet meer zoals het was. Te veel lastige mannetjes op een veel te harde bas. Vervelende pubers die niet meer kunnen dan hangen. Die hun eerste kutteksten gaan tapen op van alles. Ik ben King Kong bitch van je betonnen jungle. Die klappen uit deel als ik vrolijk rondjes huppel. Dus kom niet praten van wat ik allemaal zou moeten. Terwijl je zelfs te dom bent om te poepen. Maar wat je hebt is meer dan geen wat ik zie op fucking kindernet. En ik heb mezelf bestempeld met een keurmerk klasse A boomer. Door je fucking dure kanker. Geen ingewikkelde dingen, ik hou het lekker simpel voor de simpele mens. Want ik ben zelf lekker simpel. Inderdaad, geen teksten over wereldproblemen. Alleen over mezelf, daar hou ik mezelf meer mee bezig. Slaat je gehaat maar voor wat het is. Want ik ben conservatief met een plank voor mijn mik. Dit is hoe het moet, ja. En niet anders, ik ben letterlijk uniek. Dus ik lijk op niemand anders.